van de leefbaarheid van het dorp moet ik toch echt zeggen, ja, dat bent te volle. De discussie over het aantal recreatiewoningen in Pearsens-Moddergat wordt na een flater van de gemeente weer volop vierd. Meer dan 200 huiseigenaren kregen kwartlien een brief op de matten. Dat hadden recreatievergunningen al een skoft verroem binnen. Het ging mis bij de gemeentelijke werindeling ten Noord-Eerst-Friesland. Er zijn nu huizen die heen in de oude situatie een recreatievergunning. Maar die is door een administratieve fout in 2020 ben die net weer op nij en die een vergunning jong. Dus op dit moment binnen die mensen juridisch zit zij zonder recreatievergunning. De recreatiewoningen worden juridisch jongen dus al haast 3 jaar illegaal verhierd. De eigenaars eerst keer dat Noord-Eerst-Friesland met een oplossing komt. Maar voor gewoon inwoners van Pearsens-Moddergat is het onleiding om eens kritisch naar de haast 30 recreatiewoningen te zien. Zij zeggen liever dat huizen permanent bewennen worden. Deze jongerijn die had geen kans, of kreeg heel weinig kans om huizen te bemachtigen, om je bewoond te blijven. Dat had dus eigenlijk al kosten dat de squallen nou sluiten wordt in 2024. Dan hebben we geen squallen meer. Van mij mag er wel gewoon meer vaste bewoners komen. En waar het dan ben, maakt het net voluit. Maar ik echt vakantie of hoeskes, nou ja, dan wordt het hier echt zo'n vakantie. Nou ja, een beetje skimmerkool, allemaal een achtig idee. En dat hoeft van mij net. Ben ik nou die stien leeg en er zit het te verpauperen in. Dat is echt net leuk, maar ja, om nou alles maar te doen, overal maar vakantiewinning, nee, dat hoeft van mij echt net. Nee. Dus de grens is wel wat bereikt, denk ik, in het dorp. Ja, die is absoluut bereikt. Het is zo goed en meer hoeft ik net. De gemeente zei in een reactie dat er tijd nodig is om bij een oplossing te komen. De eigenaars van recreatiewoningen verwachten dat haar vergunnings weer geldig worden. Zij bestrijden ook dat ze weer ruimte van jongerijn bezet houden. Deze huisjes die nu in de recreatie gebruikt worden, die zijn soms helemaal niet geschikt voor jonge gezinnen. En dat is een beetje spietig dat zowel bij dwarsbelang, maar ook bij de gemeente, dat men altijd nog wat een verouderd beeld had. Wat moet er nou eigenlijk gebeuren om die recreatie aan de ene kant te stimuleren, maar tegelijk ook van jonge mensen goede huizen te zetten die te betalen binnen.